Es gibt Neuigkeiten aus dem Grünbohnenland. Das Hannes Flessner Revival. Zeitzeugen. Lübbo Patent. Dat Lied. Da ist uns Lübbo. Oh ja, dat lied. Hannes wie in immer, overal waar ik krum, er immer koelie en blok, wie je die bloks, wenn die vrouw in knijp. Op beerdekkel, er immer bezoek. En al wat de proef voor op plat, en dat de nomen of wat ik niet ken nu, dat schreef je op. Dan had ik met iemand zo'n stapel zelf voor zo'n oven voor de huis gegaan. En dat had ik er in huis aangeteerd. En daar krum ik dan allemaal, krum ik er weer, wat ik daar van die nam niet wist en niet verstaan had, moest ik om die uitklabussen, wat dat er weer. En daarmee had ik dan ook hier lopen betend, is er rukkam. Kijk, ik ben een man, ik kon praktisch al. Puur op beheersen wat er weer, mooi vangen. En dat had me geïnteresseerd, dat was interessant. Ik werd een als jong kerel aan zich en alles wat moest ik, weet je wel. En daar Hannes dan, is Hannes many mal ook met een moer in West. We woonden hier in Reserweg. En dan, waar we aan zich waren, daar was Hannes, kreeg Hannes aan. Daar had hij ook al filmd en opgenomen, of turf geroom. Daar interesseerde al Hannes. En daarmee had ik mijn lied, had ik van die ganse geschichten, wat over mij dan zo verteld wordt en gezegd wordt, had ik dan door dat lied geschreven. En daar, hebben we dan maar in de winter hebben we spaarkassen leren, weet je wel, in de knijp hongen en zo, spaardozen. En daar hebben we dan hier groenkoletten en daar te maal, touw Hannes met handhouwelje op. Ik heb een verrassing voor die. Ik zei, wat is dat? Ik wist er niks van, en ik wist geen een. Ik leuk zei, wat is die weg, wist er niks van, Inka. En daar te maal vonden we op handhouwelje aan spelen, en daar hadden we iets spelen, en daar, weet je, mijn lied geboden.